Enkele Kaarse Genk-fans drongen donderdagavond het uitvak in Utrecht binnen zonder tickets. De Nederlandse politie reageerde door alle fans hardhandig het stadion uit te zetten. De gebeurtenissen van donderdagavond roepen veel vragen op en die stel ik aan onze journalist Bart Bijnens. Bart, heeft de Utrechtse politie correct gereageerd op het gedrag van enkele fans? Ja, ik denk dat ze wat hardhandig gereageerd hebben. Daar is iedereen het over eens. Je kunt het eigenlijk samenvatten. De avond van gisteren dat dom geweld, nog meer dom geweld heeft uitgelokt. Dus de actie van een aantal Genkse heethoofden die daar niet op hun plaats waren, die niet naar de bevelen van de politie wilden luisteren, heeft een kettingreactie in gang gezet. En door de te harde aanpak van de Utrechtse politie met wapenstok, met pepperspray, zijn daar eigenlijk de gewone brave supporters van Genk uiteindelijk het slachtoffer van geworden. Het bewijst ook, denk ik, hoe gespannen de zenuwen zijn bij al die politiediensten tijdens voetbalwedstrijden. Ik heb nog eens even opgezocht. Er zijn gisteravond een heel aantal voetbalwedstrijden gespeeld in Europa. En op minstens 3 of 4 daarvan is het net zo goed uit de hand gelopen als in Utrecht. Ik zag beelden in Nice, waar de supporters van Go Ahead Eagles bestormd zijn door thuissupporters. Dan krijg je dezelfde reactie. Dus zoals ik zei, dom geweld heeft nog meer dom geweld uitgelokt. Zowel Kaarse Genk als de Genkse burgemeester Wim Dries veroordelen het gedrag van een kleine minderheid, zoals zij zeggen. Nu, het is niet de eerste keer dat dit gebeurt en ze veroordelen het altijd, maar waarom doen ze niet meer? Dat is natuurlijk de grote vraag. Hè. Iedereen die naar een voetbalstadion gaat, die gaat daar in eerste instantie netjes naartoe, laat zijn ticket scannen, laat zich fouilleren en gaat op zijn plaats zitten. Dan heeft de politie geen aandacht voor u. Dus het gaat pas als je die simpele regels overtreedt, dat de politie zich op jou gaat focussen. Nu, het straffe is eigenlijk dat al jaren en jaren wordt opgeroepen, die kleine kern die telkens opnieuw voor die problemen zorgt. Filter die daaruit, zorg dat die wegblijven. Telkens opnieuw wordt gezegd, ja, we gaan proberen ze te identificeren. Iedereen die heel dicht bij die club betrokken is, weet perfect wie die mensen zijn. Er zijn mogelijkheden om die stadionverbod te geven, om strenger op hun identiteit te controleren. Je kunt, als je als club echt wil, die mensen er wel uitfilteren. Maar blijkbaar, en dat geldt niet alleen voor Racing Genk, dat geldt eigenlijk voor alle voetbalclubs. Er is blijkbaar een soort van angst voor dat kleine clubje om die eruit te halen, terwijl zij toch wel degene zijn die telkens opnieuw de sfeer verpesten voor de gewone supporter. En die wordt het eigenlijk ook wel beu. Genk profileert zich terecht als een fijne familieclub, als een club met heel veel sociaal engagement. Maar eigenlijk is dit de eerste stap die ze zouden moeten zetten om dat in de praktijk helemaal waar te maken. Maar als ik het zo hoor, zitten die hooligans zondag tegen Cercle gewoon in het stadion? Ik denk dat minstens een gedeelte daarvan zondag opnieuw op de tribune gaat zitten. En ik vraag mij maar af, zouden die mensen in hun achterhoofd denken van wat hebben wij gedaan, dat andere supporters een slag op hun hoofd gekregen hebben, pepperspray in hun gezicht gekregen hebben, dat mensen van de trap gevallen zijn. Ik vraag me af, zouden zij zondag zonder een bivakmutsen aan of zonder hun sjaals voor hun gezicht, die mensen die nu echt het slachtoffer geworden zijn, zouden zij die in de ogen durven kijken? Dat is een hele goede vraag. Dank u wel, Bart, voor de uitleg. Alles hierover kan je natuurlijk live volgen in de HBVL-app.